Die is wel heel lief voor u, hè? Yes. Nee, je moet zo naar Charlotte, dat is een Jantje dat. Dat zijn gewoon lieftallige teksten. Maar dat is gewoon aaien. Klinkt dan hetzelfde, hè? Can I give you a little tiny note? I mean, a little Yes, tiny of course, you can. suggestion. You're bidding it, and on the ground you're pulling it back. Okay. Yay! Yay! Okay. En op een dag heb je de job van je leven. You see, just to avoid this, like that's why you're putting it and then you're pulling it back. Then you'll be able to see that actually it not flies away. Uw volgelingen. Die rook is er ook wat heerlijk bij. Oh mijn god. Ja, ik weet wel. With a little bit more yeast. Hi! Ja, we hebben namelijk dat van wat. Hè, hetzelfde, hè?